Yo, zijn we. Zo, dat is weer verschrikken. Tesgazon hier, namens Casper. Welkom bij FIFA. We gaan zo meteen beginnen met onze eerste league-wedstrijd met PEC Zwolle. En ik ga eerst even kijken of er nog misschien... nog spelers zijn die we voor leen kunnen gaan huren. Want ja, ik heb niet zoveel geld, dus we moeten het een beetje doen met de roeien die we hebben. Moeten roeien met de riemen die we hebben. Dat was hem. Oké. Kijken of er nog iets van een spelletje is die we nog even kunnen gaan lenen. Ik heb Aaron Connolly. Komt van Brighton & Hove. Albion, die is 71. Deze dan. Antonio Calassin. Nee, dat is ook niks. Ik denk niet dat er veel soeps bij loopt, denk ik hoor. Even kijken, die is 74, dat is nog een SP, Thomas Buitink. Is wel een Vitesse speler, wel een Nederlander. Techniek, hey, dus ik probeer deze eventjes. Kijken of we deze kunnen gaan lenen eventjes. Nou, ik weet niet of dat goed komt zo. Transferscherm. Deze wil ik graag even kijken of wij kunnen benaderen om te lenen. Oh jee, dan gaan we een filmpje krijgen. Ben benieuwd hoor. Oh, ik heb dit gezeur weer. Dit is zo lang draag dit, hè. Dit hadden ze er voor mij wel uit mogen schoppen bij FIFA. Oh, kruisje indrukken. Even kijken, ik wil hem graag op 1 jaar laten lenen. Mooi. 1 jaar leencontract. Nou, hartstikke fijn. Nou, kom maar. Ja. Salaris. Opsplitsen. Ik vind het perfect. Doe gewoon splitsen. Ja, doe maar. 80-20 voor buiten. Voor beide partijen over Faber is. Oké. Okay. 80-20. Nou, doen we gewoon 80-20. Heb ik. Ja, we hebben nu. Gehuurd voor een jaar. Dus weer een spits erbij. Uiteraard gaan wij ook beginnen met de scouting. We hebben dus nu inmiddels al een scouting opgesteld. Voor alleen Nederland. Dus we gaan alleen maar Nederlandse voetballers scouten. En dan gaan we kijken of we dat ons team ook een beetje kunnen gaan verstrekken. Dit was voor nu. We gaan nu even met de intro beginnen. En aan de intro gaan we voetballen. Tot zo! Ha! Met deze wedstrijd tegen Willem II. Ja, zijn we dan. PEC Zwolle. Eerste thuiswedstrijd hier in het MAC 3 Park Stadion Mug. Petje. Dag Mug. Speciale wedstrijd voor beide clubs. De eerste wedstrijd van het nieuwe seizoen in onze vaderlandse eredivisie. Dit is PEC Zwolle dat het opneemt tegen Willem II. PEC Zwolle. Hier een geweldige sfeer. We spelen nu wel semi-professioneel. Het is een nieuw seizoen, ze hebben lang op... En even kijken hoe dat nou gaat. Ja, we hadden dus nog niet eens langer goed gedaan. Nu zijn ze wel goed. En kijken waar we dus nu gaan stranden bij dit PEC Zwolle. Dit zijn de elf van PEC Zwolle. Hiermee gaat de coach... Zo is de kans al. En oh, goal, nee, jammer. Ik kan wel commentator worden. Wat heeft hij daar nou in gedacht? Als Gozanozak die hem miste. Dat was wel een goede kans hoor voor PEC. Bal naar de andere partij. Oh, waar gaan we heen goed, met die bal? Onderschept in de verdedigende linie. Deze ploeg is actief geweest op de transfermarkt. En vandaag gaan we hun nieuwe centrale verdediger voor het eerst in het werk zien. Nou, ik heb buiten gekocht van Vitesse, of geleend. Dus ik ben erg benieuwd. Oké, dit is dus niet goed dit zo, we komen er wel goed uit en die komt daarna op PEC Zwolle. Hier is weer een kansje. Goed gedaan dit, goede actie, voorgeven, ja, net te kort, korte paas. Ze hebben de bal verspeeld. Jammer,
Speel vanavond dus twee wedstrijden vandaag. Even kijken. Waar we dan terecht gaan komen. Waarom heb ik trouwens een gigante muisdingetje in mijn beeld staan? Het kan natuurlijk risico's. Oeh, dat is niet fijn als die tackle uitvoert. Oeh, wat verricht vooral. En daar gaat de muis weg. Er wordt gefloten voor buitenspel. Het is buitenspel. Wat een rare paas zeg. Ja, klopt. Doe ik. Foutje. Oh! Dus ook niet gaan doen, van die tackles doen, daar in het strafschopgebied. Niet slim. Ik heb weer een reclameflesje in beeld. Ik ga hem even weg, hoor. Het is pas morgen. Oh nee, het is pas vrijdag. Dit opnemen is het. Dit is het filmpje van vrijdag. Of, dit is het filmpje van woensdag. Willem 2 is aan de bal. Willem 2 is aan de bal. Jans. Nou, het is inrichtingsverkeer momenteel. Nou, wat kan hij hiermee? Goed verdedigd. En de uitbraak van Pekzolle. Ja, nu kan er een counter komen. Wat is dit voor een rare bal dan? En daarmee komt er een einde aan deze veelbelovende counter. Ja, een hele mooie volzin. Maar je staat met lege handen. Ja, ik sta met lege handen. Dit is ook een rare bal. Paas onder schep. Goed opgelet. En het rijdt ook nog. Kan er hier voor gevaar zorgen? Nog steeds last van een doof oor. Ze komen zelfs nu drie keer dubbel, dus heel fijn. Dit kan maar eens een kans opleveren. Ziet er veelbelovend uit. Grote kans zeg om voor te komen. En niezen. Oh, mooi paas. Lopen met die kanavers. Rennen met dat ding. Lennart T. Pek Zwolle op zoek naar doelpunten. Voorgeven is dit voor een rare bal. Wat doet de keeper dan raar, joh. Zet zijn vuist tegen die voorzet. Als deze hoekschop tot een doelpunt leidt, in is hoekschop. Korte hoekschop, een teamgenoot. Daar komt de kans aan van Pek Zwolle. Keeper. Goeie keeper hoor, die Dessel. Oh ja, dat is een sponsoring. Koekoek. Oké, okay, volgende kans. Weer wel kort. Korte corner naar een teamgenoot. En weer zo'n schotje. En nu weer aan de kans. En weer die keeper. Tegengehouden de keeper. En opnieuw een hoekschop. Nou, doen we nieuwe poging. Komt u bij haar. De hoekschop wordt kort genomen. En nu wordt het oppassen. Goed geblokt dat schot. Zekers. Oh, helemaal terug. Ja, we hebben vandaag met regen te maken. Maar tegenwoordig is dat gelukkig een wat minder groot probleem dan vroeger. Ja, toen zag je natuurlijk wel eens van die grote plassen ontstaan. Oh, daar loopt hij terug en had hij daar gewoon een komen. Nice. Hij had een slot tegen. Apart. Nou, dat zijn duidelijke cijfers, zeg. Ze weten lang niet zoveel kansen af te dwingen als ze zouden willen. Zou het misschien te maken hebben met overschatting of een leep balletje diep? Wat gaat hij hiermee doen? Ah, goed verdedigd hoor. Keurig. Oh, balletje te lang. Op weg naar het doel nu. Maak het dan voor de voorsprong. Oh, de keeper redt hem. Oh, jongens, wat een redding zegt van die keeper. Het aluminium weer het veld in. Hey, dat is rust. Stand 0-0. Ja, het is wel een koekje, heb ik eens. Even doorbladeren, anders krijgen we weer reclame. Reclame, en dat mag niet. Oh, zeg ik dus. Zo, hoppakee. Muziek over, en we kunnen weer door. Tweede helft. Tweede helft is begonnen. Ja, ik ben hier geen professional in, dus lach me niet uit. Ik doe mijn best. Ik ben semi-professional. Kippetje, kom als een goal. Kippetje, red hem. Goed zo, kippetje. En het is een hoekschop voor Willem 2. Willem 2-2. Wij gaan een hoekschopje krijgen. En dit is goed geblokt door de keeper. En daar komt Zwolle uit. Uitbraak. Uitbraak van Zwolle. Ja, ja. Nee, doorlopen. Ja, ja. München
hij flink wat te besteden. Er is nu bevestigd. Een praatje van Zwolle gaat hij het gewoon doen, Zwolle. Goal! Eindsoenul. Beetje apart. Maar goed, maakt niet uit. We hebben in ieder geval een doelpunt. Je kunt toch zien dat ze kwetsbaar zijn bij een counter. Ja, ja, absoluut. En zeker. Hij maakt hij dan ook optimaal gebruik. Ken het paal. Ik snap het toch niet waarom die trouwens daar al iedere keer doet, die paal. Maar het is echt te verdedigen. Maar blijkbaar staat hij hier gewoon in de voorhoede. Peck jubelt nog op de voorsprong. Terwijl er weer... Maar we gaan zo Samak erin gooien. Ik ga eens in... Ik wil eens even kijken naar die... Opstelling voor mij bij Persson, want het klopt echt geen jota van. Meestal als ik 1-0 maak, dan is het nog heel gauw de 2-0. Schot op de paal. En deze ligt ergens in het IJsselmeer. Oké. Sama komt erin. Daar is hij al. En we hebben weer een corner. Ja, gaan we weer. Deze wordt kort genomen. Is die wel voor? Ja, daar is hij wel voor. Hij is paal weer. Ah, hij levert hem zo in met de tegenstander. Dat zag ik ook. We hebben inmiddels een uur gespeeld in deze wedstrijd. Wordt ingeleverd. Het is niet zo dat nu iedere woensdag trouwens ik ga FIFA spelen. Het is gewoon zo, ik heb gewoon ja, even een periode om ja, FIFA te spelen. Op de dus, vleugel voor een voorzet. Zou wel eens wat kunnen worden. Ik denk, we doen nog een keer rondje FIFA. Maar er wordt er wel redelijk wel naar gekeken, dus het is wel heel erg leuk. Ja, T is een rare bouw, joh. T. Rare bal van T. T voor toe, toe voor T. En daar is het 1-1. Doelpunt voor Willem 2. Dit is niet goed. Dan moet weer aan de bak. Dat was wel een mooie goal trouwens, hoor, van Willem 2. Dus ik vond hem wel heel mooi. Maar ik heb ook helemaal geen voorhoede. Waar is iedereen? Hij gaat er voorbij. Wat is een voetbal? Het lijkt nergens op. Hij levert de bal zo in. Wacht even, Jeroen, er staat een speler klaar om erin te komen. Ja, inderdaad, dat is een verse kracht die... Oh, dat is ook een lekker balletje. Goed gezien dat de achterlijn vrij staat. Of de zijlijn, ook goed. Wissel in voorbereiding. Rico Strieder. Goed, het gaat niet zoals het hoort te gaan. Gaan we ingrijpen. Met nog een kwartier te gaan. Bal weer kwijt. Of blijven wij... Mogelijkheden voor een counter. Doorspelen op deze posities. Dit is dwellen met de kraan open. Dan kom je nog eens in door. Jans. Gewoon vol attack voetballen of wat doen we? Ik ga denk ik vol attack spelen. Dit is een uitbraak. Kans nog voor Persson. En die komt nog een kans aan. En dit is een goal. Dat lijkt het er wel heel sterk op. En de fans daar, in dat vak, die beseffen dat ook. Het is een doelpunt, het is 2 voor Peck. Daar drink ik er eentje op. En door dit doelpunt creëren ze een voorsprong. Dekker erin, halve zon erin weer. Samar scoort. Ja, die ga ik wel in de basis gooien, die Samar. Echt. Die gaat echt in de basis komen. Dan gaan we zo meteen even doen. Er staat nog 9 minuten speeltijd. Zeker. Kersten eruit voor Dekker. Halve zol. Slordig met het balbezit. De supporters moedigen hun spelers aan. Want ze hebben een voorsprong. En dat, ja, dat is goed te horen vanaf de tribunes. Oh, is een matig balletje. Maar hij komt er doorheen. Hier is Kenneth Paul voor de treffer en voor de winst. Het is klaar. Boom! En nog eentje. Tik boom! Daar was hij. Hij komt voor de tweede keer op het scorebord vandaag. En zo is het 3-1. Dan gaat Paul gelijk uit voor Johnson. En we hebben nu een stand van 3-1. Zeker. Drie één.
De buit is binnen. De buit is binnen. De wedstrijd al nauwkeurig. Jansje. 3 minuten extra speeltijd. Ja, joh, dat gaan ze niet meer redden. Haha. Het begint op een aanval te lijken. Goed, dit is Johnson weer. Nou, dan gaan we gewoon voor 4-1. Dan staan we gelijk helemaal bovenaan. Ga, in de league. Hier is Gozanos aan het weg. Gozanos zat. Ah, die keeper. Kakkeeper. Hij zit er goed tussen bij die pas. Het is afgelopen. Wij gaan hier bij het eerste wedstrijd verlaten. 3-0-2. Wij komen zo even terug en dan gaan we kijken naar de opstelling. En dan doen we daarna even nog een wedstrijdje. En tegen die we moeten. Dat zien we zo meteen. Tot zo! Goed, dan gaan we even kijken naar mijn opstelling. Ik heb nou net horen gekregen dat die Buiting, die we voor Leefvoorstel hebben gedaan, dat hij dat niet gaat doen. Eikel. Dus we gaan even kijken naar mijn team. Want daar is er toch wel een klein beetje. Daar schot een beetje aan. Die Kenneth Panhard als verdediger. Die staat in de midden. Ja, die staat eigenlijk gewoon in de spits. Dat is eigenlijk helemaal niet goed. Ik heb Lam van Polen. Oh, die laat ik liever staan. Nakajima en Hammer. Dan ga ik Hammer daar neerzetten. Van een goede paal naar wanneer? Ja, ik weet niet wat dit is. Het is eigenlijk een links. Ja, linksachter is die. Nou, ja, laten we daar. Dat is nu rechtsachter. Dan doe ik hem daar gewoon voor Nakajima. Dan gaat die Hammer eruit. Dan doen we Saimar voor in de plaats. Maar ik speel maar met één spits voorin. Eigenlijk ben ik daar niet zo blij mee. Die speel ik gewoon met een behoorlijke attack-opstelling. Even kijken of we dat ook even nog kunnen gaan veranderen. Even kijken, opstellingen. Moet ik wel, ja, zoals, dit is misschien wel een goed idee. Even kijken of dat misschien nog 4-4-2. Dit is wel een beetje compact, dus ik heb een beetje in de achterhoede misschien een beetje te vissen straks. Breed. Ik speel altijd wel met een beetje een rare opstelling. Ik altijd wel, dat is een dingetje waar ik altijd wel, wel van hou. 4-3-3-2-1. Dit is een 4-2-4. Ik krijg een beetje naar klassieke. Ja, niet te veel in rollen, want ik denk niet dat je dit nou echt leuk vindt dat ik dit nou gewoon een kwartier lang dit ga doen in dit filmpje. Deze is wel leuk, deze. Centrum attack midden, links en rechts. Gaan we deze proberen? Ja. Dan speel ik nu wel met twee spitsen in het. Ja, speel ik met T en Gozanos en Saimar. Dan gooi ik die Saimar gewoon dan Dania. Heb ik. Pauw staat weer dan verkeerd. Die staat nu bij Kersten, dus dan kan Kersten eraf. Zo. En dan doe ik Van Duinen is blij. Dat is een SP'er. Dan zal ik Dekker erin gooien, denk ik maar. Dan doe ik ook Dekker erin, die is 68. Dan heb ik Van Duin is 69. Ja, die is beter als Gozanos al trouwens. Dat is zo het gekke eraan. Van Kooi is 76. Ja, die is... Eigenlijk... Nou ja. Ik laat het zomaar even staan. Gaan we het zo laten? Nou, dan laat ik het zo maar even staan. Dan ga ik eens kijken hoe dit een beetje gaat werken. Volgens mij is het trouwens tegen Utrecht. Hier ook even spelen zoals wij hier bij de intro zijn voor de nieuwe wedstrijd tegen Utrecht. Dan zien we elkaar weer terug. Tot zo bij Utrecht. Ja, inmiddels ook nog twee transfers gehad. Van twee spelers van mijn team. Houtmeijer. En Van Duinen, allebei heb ik ze geweigerd. Want ik vind gewoon, dat zijn wel spelers die ik wel graag wil houden. Dus ik heb ze allebei gehouden in mijn team. We gaan dus nu naar Utrecht. Met de nieuwe opstelling van PEC Zwolle. Dus kijken of dit een beetje de goede kant op gaat rollen. Op gaat vouwen. Dus even kijken of het een beetje goed gaat. Is spektakel eigenlijk gegarandeerd. Het is T. T. En de goal. Nee. Goeie keeper. Na het zuur komt een
een zoet koekoek. Wat een enorme kanverstand. Nou, zuur komt er zoet. Oké. Ik vind het best zuur dit. Hij wordt kort genomen. Lage bal. Lage bal en die ligt ergens in de Utrechtse gracht. Vlak bij Humphries. Nou, een goed restaurant trouwens. Hij komt niet eens in de buurt van het doel. Dit is de opstelling waarmee FC... Ik heb daar ooit een keer gegeten. Vandaag 4 Utrecht, wel een mooie stad trouwens om uit te gaan hoor. Super, super zeker weten van yes. Kortom een 4-3-3. Dus ja, behoorlijk aan. Twee keer geweest Utrecht. Naar elkaar. Dat lijkt me goed nieuws. Ik heb lekker met de grachten een lekker biertje gedronken en lekker gegeten. Dit zijn de elf van PEC Zwolle. Nu is het toch wel weer een, iemand die daar voorin loopt. Met deze 3-5-2 maakt de trainer in elk geval goed gebruik van al die getalenteerde... Oh, kans voor Utrecht en dit is een goede redding. De bal komt voor het doel. Hij neemt geen risico en beukt die cornerbal weg. En dan nu klaarleggen voor een mooie voorzet. Bart Ramselaar. Die doelman moet opletten. Nou, als ze zo... iets meer naar voren. Joris van Overeen. Pak hem nou eens. Een schot voor de Wolfsburg. Ja, vast in de moeilijk hand. Jongens. Keepertje, wat ga je doen? Nou, ik trap de bal uit. Clement. Lennart T. Doe daar de bal. En nu wordt het passen. De voorzet mag nu komen. Hier komt de kopbal aan. Nee, jammer. De bal vakkundig weg te werken. En weer een schot. En dit is een dikke corner, denk ik, voor mij. Zeker weten. Zit er wel compact daar, hoor. Bij PEC Utrecht kans. Hij wordt gemist. Ja, no. Ja, daar komt PEC Zwolle aan. En weer een kans. Weer die keeper zoet. Zuur. Voor wie is die bal? Voor Jan met de korte achternaam, denk ik. Bart Ramselaar. Mug. Christopher Pettersson. Bart Ramselaar. Kan er hier voor gevaar worden? Oh, kans voor Utrecht. Dit wordt een treffer. Nee, wordt gemist door die keepertje weer. Maar dan krijg ik weer zo'n heel fijn uit... speelballetje weer van mijn team. Hij speelt hem naar de flank. Is alweer even aan de bal. Kunnen ze profiteren van deze paas? Joris van Overeem. Het is nu inrichtingsverkeer. Dit is Strieder. Ze kunnen snel uitbreken nu. En er loopt niemand mee. Er is niemand mee. Ze slagen er niet in die counter af te maken. U heeft het thuis ook kunnen zien. Het balbezit is vooral voor FC Utrecht. Maar ik heb nog niet echt de indruk dat we hier over de gedoodverfde winnaar hebben. Nee, zeikstraal. Hè? Een sluwe steekpaas. Nee, dit strand hier. Ze zullen het opnieuw moeten proberen. Niet meer aan de bal. 18 ziet het wel redelijk goed uit hoor. Gereageerd zeg, en daarmee heeft hij die paas onderschept. Nou, wel zeg ik nu wel, maar... Geen doelpunt. Lennart T. T naar Clement. Is daar iemand mee met Clement? Dan moet Clement zelf. En dit is de paal. Daar was een kans, hè? Daar was een kans. Als ze uitkomen, zijn ze ook gevaarlijk, gelijk gevaarlijk zonder. Bijgeteld voor de blessuretijd. Nog steeds balbezit. Maar het momentum van de counter is voorbij. Nou. Hij mag gewoon doorlopen, die speler. Lekker ingooien. Doeltrap zelfs. Is de voorsprong daar. We zien de herhaling van die aanval. Die bijna tot een succes leidt. Hier een stokje spraak, water erbij. Ze de uithaal, maar de bal zeilt uiteindelijk naast. Misschien is het toch... Kippetje weer. ...risico en beukt die cornerbal weg. Ja, blijven we met deze opstelling doorvoetballen? Dat is even nu de vraag. Want zoveel kansen krijgen die. En ja, ik heb niet zoveel spelers die meelopen. Nou, even weer doorspoelen, want we krijgen weer een muziekje. Dat mag weer niet. Oké, muziekje weg. Aftrap door PEC. En de tweede helft is begonnen. Voor word ik alweer opgefrit door de muggen volgens mij, maar dat maakt verder niet zo uit.
Oh, mooi balletje. Oh, jammer dat hij... kak. Hier worden ze niets wijzer van. Joris van Overeem. Christopher Pettersson. Adem Maher. Een aanval van FC Utrecht. Voorzet kan vanaf de flank. Net op tijd ertussen. Weer zo'n bal. Ja, dit is goed. Die weg. Voor de kans. Voor een goal. Nee hoor. Zo stopt hem. Niet gek dat hij hier die bal over de zijlijn wegwerkt. Was weer een kans. Wat is dit voor bal dan? Ja, laat me lopen. Hoor. Nu een corner. Heel goed. Goed gezien dat het een corner werd. Oh. Moeizaam dit hoor, echt moeizaam dit. Deze wordt kort genomen. Nu dan! De doelman verdedigt zijn doel. Ja, dat is voor, hè. Zou er een keertje in moeten gaan nu toch? En nu wordt het oppassen. Schot en nu. Oh, weer geen kans. Die cool. Hij mag er ook niet in. Anders was de doelpunt geweest. Meestal de welbekende voetbalwet. Tirano Kerk. Team A krijgt de kansen en team B gaat scoren. Waarbeek. Goed geblokt. Dat schot scoort. Lennart. Bal dan. Ze geven de bal weg. Pak hem, pak hem. FC Utrecht rukt op naar de goal. Oh, wordt ingeleverd. Ik moet zeggen dat die achterhoede nu wel goed in elkaar zit hoor. Maar ja, de voorkant is niet zoveel. Ah, dit is een mooie pas. Pek Zwolle vindt de ruimte langs de rand van het veld. Lennart T. Hij schiet. Ja, dit is waarloos. Daar ga je nooit goals van maken hoor, met zo'n actie. Ik vraag me af waarom ik dat eigenlijk doe dan. Maar... Wat gaat hij nu doen? Oh. Nou ja, hier de voorzet, dat wordt een doeltrap. Wil je ook geen oorlog mee? Hammer erin voor Nakajima. Het gaat stroefjes. Heel stroefjes. Daar gaat Dekker. Halve zon. Daar te zacht weer. Dit is weer niks. Dit is weer amateuristisch. Slordig met het balbezit. Die kan er niet door de man heen, toch? Waarom doe ik het dan? Ramselaar. Maar her, mogelijkheden voor een counter. Komen ze weer. Ja, daar is echt... Deze uitbraak nog afgemaakt. Zo vrij als de ruimte daarop. Oh. Ja, zo'n bal volley nemen is natuurlijk niet gemakkelijk. Gooi zo'n zat eruit voor Johnson erin. Nou. Hopeloze set. Timing en uiteindelijk ook geluk. Nog een kwartier voetballen. En de coach ziet reden om te wisselen. Oh, weer zo'n rare bal. Maar gelukkig gaat het... Nou, dit gaat weer niet goed. Oh, dit is... Te ver gespeeld. Die bal is voor de doelman. Kippetje. Zware kost dit. 8 minuten nog op de klok. De tijd. Mooi kwijt. De bal teruggepakt. Die steekbal is gevaarlijk. Uiteindelijk loopt het op niets uit. Dus opnieuw proberen. Strieder. Zou wel eens wat kunnen worden. Ah, het wil ook niet. Kom op nou. Simon Gustafsson. Nee. Volgt zijn weg naar het doel. Ruimte hier voor een voorzet. Zwakke voorzet. Keeper brengt eenvoudig redding. Er ligt een counter op de loer. De vierde official geeft 2 minuten blessuretijd aan. Gevaarlijke steekbal. Lopen! Oh, wat is dit voor rare schot nou weer toch, ballen? Wat een prutser eerst naar klas wisselen. Ja, dat is gewoon heel slap. Ja, dat is gewoon een kans weggooien eigenlijk, hè. Wat een prutser. Zelf mankeerde verder helemaal niets. Maar ik ben niet blij met deze opstelling. Nog 1 minuut te gaan in dit duel. Achterhoede wel.
Voelde niet. Ze leveren de bal in. Hij gaat verder. Bal naar de spelers in het centrum. Oh, dan komt er een kant. En daar is dan het eerste doelpunt van de wedstrijd. Kans aan. En pak hem op één, zet dat te geen. Hij is er voor jou. Ja, het heeft erg lang geduurd. Maar gelukkig kun je nu zingen. Wauw, een briljant doelpunt uit een prachtige volley. Ja, makkelijk is anders. Technisch perfect genomen die bal. Auw. Dit is het spannende slot die zo'n wedstrijd verdient. Maar is de wedstrijd hiermee? De scheidsrechter fluit. De wedstrijd is afgelopen. Dit is wat je zegt, dikke shit. Ik hoor weer muziek dat ik niet mag spelen en ik blijf er even doorheen praten. Goed, één wedstrijd gewonnen, één wedstrijd knuddig verloren trouwens hoor. Maar die opstelling ben ik niet zo blij mee. Dan gaan we nog even wat knutselen. Zit de tijd weer op voor deze video. Wij mogen zometeen weer tegen Vitesse. We staan momenteel op plek 8. Kan er weer door. De volgende keer gaan we tegen Vitesse voetballen. Maar dit was het voor nu. Bedankt voor het kijken. Laat dat blumpje achter. Laat een dan blumpje achter. Laat een dan blumpje op helemaal. Laat een duimpje achter. Like en share video's, vind ik hartstikke leuk. En word abonneer op mijn kanaal. En dan zien we elkaar weer bij de volgende keer bij FIFA. Tot dan. Toedels. Doeg. Later. Out.